Goedenavond, dames en heren. Heel hartelijk welkom op deze KFPS College Tour. Vandaag gaan we het online fokadvies presenteren. En daarvoor heb ik aan tafel twee slimme kerels. Aan de rechterkant voor u kijken is links Manuel Gastling. Manuel is aspirant inspecteur bij het KFPS. En niet te vergeten ook gewoon Fries paardenfokken. Zeker. Liefhebber zoals wij allemaal. Aan de linkerkant en voor de kijkers rechts Hans Boersma. Hans is ook fokker en sinds dit jaar lid van de Fokkerijraad. Ja. En als wij zeggen Alger 522, dan zeggen wij... Ja, die hebben wij gevakt. Ja, ja. Dus dat heb je alvast op je cv zeker. staan. Dat is een kroon op je werk, zeg maar. Ja. Zeker. Wij gaan vandaag een online fokadvies doen. Zoals u weet hebben wij in de Friso in de wintermaanden al fokadviesartikel. 4-5 pagina's waarbij een panel zich buigt over een merrie en de hengstenkeuze. Begin van het jaar hebben we daar een oproep gedaan voor mensen van wil je je merrie graag bij ons in het blad? Laat het ons weten. En toen zijn we overstelpt met verzoeken en aanvragen. Ja, die konden we natuurlijk in Friso niet allemaal kwijt. Dus we zeiden van, weet je wat, we gaan gewoon online ook nog een paar meenemen. Naast leuk is het ook gewoon wel handig om te weten wat voor keuzes en afwegingen je ook thuis zelf kunt maken. Nou, dat is een hele introductie van het online fokadvies en de reden waarom we hier zitten. Nou, zoals jullie hier zien, daar heb je Manuel en Hans. Ja, ze herkennen je haast niet zonder pet of zonder... Nee, de hoed of geen pet, ja, dat is even wennen. En Hans staat hier naast zijn Willeke. Ja. En dat is aan de linkerkant dan, niet die jongen met die witte blouse, want dat is de Rijn Ragicola, Ja. de voorbrenger. En nou hebben wij uit de hele stapel van merries die zich aangemeld hadden, hebben wij deze 3 gekozen. En u heeft het ongetwijfeld al op friso.com gezien, want we hebben dat gisteren al gepubliceerd. Zo van, wellicht is het leuk om je voor te bereiden. En ook eens mee te kijken van welke hengsten passen er op deze dames. We gaan ook op deze volgorde straks werken en kijken wat de adviezen van Hans en Manuel zullen zijn. Dus we beginnen met Romy H. van Twillens, een model sport en AAA-merrie. Waarom Romy? Nou, ze is model, dus eigenlijk zou je zeggen, misschien valt er niet eens zoveel aan te verbeteren. AAA ook nog, voor de moeilijkheidsfactor. En ze heeft een heel laag verwantschap. Dus dat is ook een leuk item om mee te nemen in de hengstenkeuze. Op de tweede plaats Aukje van het team. Zij is een ster sportelite dubbel A-merrie, een echte sportmerrie met een afstamming die juist wel vrij hoog in verwantschap zit. Dus ook daar vonden we wel een leuke uitdaging om dat hier vanavond zeg maar te proberen in te vullen. En de derde merrie is Hanneke van de Spekerbeemte. Een 4-jarige jonge stermerrie waarbij de fokkers zeggen, nou ze zal dit jaar onder de hengsten gaan, maar welke zullen we doen? Ja. Nou hebben deze heren zich al keurig voorbereid vanzelf op de vraag, want we hebben ongeveer een uur voor 3 merries. Dus het wordt al een uitdaging om dat in 20 minuten per merrie te gaan doen, denken we. Maar we hebben ze wel de vraag gesteld, Manuel, wil jij vooral ook kijken naar de fokwaardes, dat is cijfers. En Hans, wil jij vooral naar de bloedlijnen kijken. Dus we hebben ze wel met een bepaalde boodschap gestuurd voor de hengstenkeuze. En nu weten ze van elkaar niet wat de top 3 bij elke merrie zal zijn. Verrassing. Ja, dus dat is wel heel erg leuk. En ik ben ook wel benieuwd of jullie, of je een beetje in de buurt zit of niet. En laten we duidelijk zijn, het gaat vandaag niet om goed of fout. Maar het gaat om welke keuze maak je en waarom. Want die vrijheid hebben we gelukkig als fokkers nog. En dat maakt het natuurlijk ook extra leuk. Nou, ik hou op met praten, want we hebben de tijd denk ik hard nodig om... vooral leuk ook over de merries te praten. Hier hebben we Romy H. van Twillens, model sport en AAA. Dat is de merrie gefokt en in eigendom van Ger Boersma en Jacqueline Bijlaard. Nou, en dan gaat er waarschijnlijk al een belletje rinkelen, want Hans en Ger zijn broers. Dus ik wilde eigenlijk vragen, Hans, misschien kun jij wel iets meer toelichten over Romy? Ja, die is gevakt door mijn broer en schoonzus. En eigenlijk is het lijntje van mijn vader, zeg maar, waar die ook al mee vakte.
En na zijn overlijden hebben we beide wat paarden meegekregen en zijn we beide apart van elkaar gaan vakken. En we vakken nog wel met dezelfde staalnaam. Dat is eigenlijk een beetje als eerbetoon aan ons vader. En, dus ik krijg ook heel vaak de vraag van, is dat jouw merrie? Maar dat is helaas niet zo. Nee. Maar het is wel een hele bijzondere merrie, denk ik, Hans. Met name omdat ze zo'n heel laag verwantschap heeft. Hè? Ja, het is heel laag verwant met vrij hengsten erachter die ook laag verwant zijn en niet veel gebruikt. Dus dat maakt het wel bijzonder. En dan ook nog eens een keer dat ze dan een model wordt. Dat is, het is toch wel heel mooi dat dat gecombineerd is in die merrie. Ja, ik kwam er op de lijst tegen. Van de fokwaarde op nummer 9 staat ze. Ja, volgens mij wel. Geloof ik zelfs. Ja. Dus, en ze presteert ook nog goed in de sport. Want ze is zeker. Z2-dressuur. En mijn schoonzus is er ook nog mee bezig om haar hoger te krijgen. En ik denk dat dat ook wel gaat gebeuren. Dus het is wel mooi als dat ineens zo'n merrie allemaal zit. Ja, bij elkaar komt. Ja. Dus toen dachten we, dit is vast een uitdaging voor jullie om met die merrie aan de slag te gaan. Met Ger hebben we even contact gehad en die zei van, wat voor wensen zou je nou hebben bij Robbie? Ja. De beweging verankeren en verwantschap laag houden, zei hij. Ik geef jou heel graag het woord, Manuel, want dan kijken we even zo naar de foto's van de merrie. En we hebben in 2020 is ze model geworden. Toen hebben we een verkiezing gehad. Toen hebben we ook een heel mooi filmpje gemaakt van haar. Ik zal proberen om het ietsjes... dat we een beetje ideeën hebben. Dat is natuurlijk het eerste corona-jaar geweest. Waarbij we met klopt, locatie... Ja, eerste locatiekeuringen. Ja. En hier werd ze bij Stal Chardon voorgesteld. Ja. Wat een jeugdige merrie nog, hè? Als je dat zo ziet. Ja, het is een hele jeugdige merrie. Ja, en wat opvalt is, het is ook wel een grootramige merrie. Er zit veel raamwerk in de merrie, dus dat is wel positief. Een goede romprichting, lang voorbeen. Dat zijn wel dingen die opvallen. Ja. Ik ga even iets harder, dan gaan we tempo's iets opvoeren. Ja. Kijk, daar komt ze uit de startblokken. Ja, dat is ook een merrie die makkelijk draaft. Het is gewoon heel functioneel allemaal, hè? Ja, en als je dan bij de hengstenkeuze kijkt, dan is dit eigenlijk waar je begint, hè? Ja. Naar je merrie kijken. Ja. Een stukje exterieur, een stukje stap, een stuk draf wat je beoordeelt. Kijken waar je eventueel wat verbeteringen in ziet. Ja, wat je zelf wel zeggen, het is natuurlijk wel een modelmerrie. Ja. Dus dan is het altijd even zoeken van waar ga je verbeteren. Dat is altijd natuurlijk dan de uitdaging. Ja. Maar er is natuurlijk niet een paard perfect, dus er is altijd wel iets aan te verbeteren. Ja. Oh, nou heb ik een... Kijk, daar zijn we. Dit is haar... Dat zijn haar lineaire cijfers. Ja, dan zal ik het even overnemen, denk ik. Hè? Prima, ja. Ja, nou, ik heb, zoals Elise al zei, ik heb voornamelijk gekeken naar wat theorie, zeg maar. Dus naar haar eigen scores. Dus elke merrie wordt bij opname lineair gescoord. Ja, dan gaan we alle onderdelen, die brengen we feitelijk in kaart. En dat geeft ook wel weer waar eventueel wat verbeterpunten zitten, wat we net al zeiden. Het is zoals gezegd, een modelmerrie. Als we dan even de lineair scoren, zoals ik hem bekijk, naloop. Ja, dan zijn er wel wat dingen die opvallen, die ik meegenomen heb in mijn keuze. Een wat lichtere overhalsverbinding, dus iets wat zwaar gescoord. Dat zouden we mee kunnen nemen. Verder in rastype scoort ze eigenlijk wel gemiddeld of bovengemiddeld. Dus daar zou ik niet te veel aan willen veranderen. Als we kijken naar de bouw, dan zijn er wel wat dingetjes die me opvallen. Ze wordt wat afhellend gescoord op het kruis. Ja, dat is toch de motor, dus dat wil je eigenlijk, zou je er liever wat minder hellend zien. En qua kruislengte scoort ze op het gemiddelde. Dus ja, wat ik zeg, het is de motor, dus ik zou graag een wat langer kruis willen zien. Daar zou ik wat in kunnen verbeteren.
Kruis is wat hellend. Nou, dat zou ik ook graag wat minder hellend willen zien. Iets rechter in het kruis. En wat ik wel heel positief vind is wat een sportpaard wat je graag ziet, is opwaarts gebouwd. Met een lang voorbeen. Nou, ze wordt in ieder geval daar positief in beoordeeld. Dat is gewoon, dat zijn voor mij dan denk ik 2. En als we kijken naar die hoofd-halsverbinding. Dat zijn dan zaken die ik meegenomen heb in mijn advies zeg maar, om te verbeteren. Als we kijken even naar de bewegingsvorm. De merrie, zoals gezegd, ze is bij een locatiekeuring geweest. De stap scoort ze heel goed. In draf, dit is bij de stamboekopname geweest waar ze destijds ster is verklaard. Dus dat, zoals je kunt zien, heeft ze wel kracht gewonnen. Ze heeft in balans gewonnen. Dus daar heeft zij zich al flink in opgewaardeerd. Dus ik denk, merrie is inderdaad, er zit best wel veel sport in de merrielijn ook, heb ik gezien. Dus er komt best wel veel sportpaarden in voor. Ze heeft zelf een IBOP gelopen van 82 punten. Ja. Dus ik denk, die beweging zit op zich vrij goed verankerd al in de merrielijn. Dus ik heb me voornamelijk even gericht op het exterieur in mijn keuze. En dan voornamelijk kruisvorm. En die romprichting wil ik graag verankeren. En dat zijn bij mij eigenlijk even de 2 pijlers geweest. Ja, daarnaast verwantschap is natuurlijk een belangrijk punt, ook voor de eigenaren. Dat snap ik ook. Alleen het is, bijna elke hengst die je kiest, ga je juist wel iets omhoog in het verwantschap. Ik heb er rekening mee proberen te houden, maar dat is nog niet zo'n hele makkelijke opgave bij deze merrie. Nee, want bij zo'n merrie kan je dus eigenlijk kiezen. Ze is laag verwant, dus je houdt een laag verwant. Ja. En aan de andere kant, alles past erbij. Dus daar maak je dan wel een keuze in. Nou, dat is het, ja. Ja, ik heb wat keuzes gemaakt waar ze wat lager verwant blijven. En ik heb er ook eentje gemaakt waar ik dat een klein beetje losgelaten heb, zeg maar. Dus dan is het de afweging, waar kies je dan voor? Hè? Ga je voor hoge vakwaardes of teer je daar iets op in en ga je voor het laag verwant? Ja, dat is maar net waar je voor kiest. Waar je voor kiest, inderdaad. Kijk. Wacht, dit is de volgende merrie. Hier zeiden we volgens mij de tools, hè? Want als je dan... Ja, wat ik voornamelijk heb gedaan, we gaan hem niet helemaal invullen, maar deze tool is wel heel makkelijk om te gebruiken om dan uiteindelijk een keuze te maken. Nou ja, zoals ik gezegd heb, ik wil selecteren op een hoofd-halsverbinding. De tool is heel mooi ingericht, waardoor je kunt zeggen van, ik wil verbeteren. Dus ik wil in ieder geval groter of gelijk aan 104. Nou, ik zal heel even kort toelichten, die 104, voor degenen die daar misschien wat minder kennis van hebben. Eigenlijk de normaalspreiding, de fokwaardes van de hengsten, die lopen alles wat tussen de 96 en de 104 zit. Dat is eigenlijk het ras gemiddelde en daar een kleine spreiding in. Dus als je wil verbeteren, dus wat wil compenseren, dan zou je eigenlijk willen kijken naar een fokwaarde die of 104 en hoger, of eigenlijk 105 en hoger is, of juist 95 en lager. Bij sommige kenmerken. De meeste kenmerken hoger, maar een aantal kenmerken lager. Dus op deze manier kun je dan de kenmerken die je graag wil verbeteren, die kun je daar heel mooi in kwijt. Ja, hoeveel vul jij daar ongeveer in? Ja, dat is afhankelijk. Je wil niet te veel verbeteren. Kijk, je ziet al dat ik heb nu, laten we zeggen, 3-4 kenmerken gepakt, zeg maar, die je wil verbeteren. Ja, er is geen hengst die natuurlijk al die kenmerken in één keer gaat verbeteren. Nee. Kijk, wat dan handig is om er hier een stuk of 4 uit te pakken en te zeggen van oké, ik wil in ieder geval hetgeen wat ik wil verbeteren, wil ik 104 en hoger hebben. Nou ja, dan gaat hij op basis van die fokwaarde kijken van deze hengsten passen erbij. Ja, dan kun je natuurlijk elke keer een fokwaarde bijpakken. Dus als je dan zegt van oké, ik heb er 4 ingevuld en ik kom op een bepaalde hengst uit. Nou, dan kun je ook zeggen van wat vind ik dan nog meer belangrijk. In dit geval hebben we bijvoorbeeld gezegd van het is een merrie die in de sport gebruikt wordt. Ja. Ik kan me voorstellen dat je dat wil bewaren of bewaken in je fokkerij. Nou, dan zou je bijvoorbeeld kunnen gaan kijken bij een stukje sportaanleg, dat je ook een stap wil hebben van 104 en hoger. Dus een hengst die dat in ieder geval vererft. Ja. En ook bij een stukje draf. Zo kun je dus steeds verder gaan. En dan kun je uiteindelijk gewoon zeggen van oké, zoek mij de hengsten. Nou, dan krijg je een foutmelding op de site. Dat wil nog wel eens gebeuren, inderdaad. Ja, dat gebeurt altijd met zo'n live uitzending. Altijd nu. Ja. Het gaat ook wel een beetje om het idee. Het gaat even om het principe. We zullen niet die hengst helemaal uitpluizen. Dat gaat te lang duren. Het gaat even dat de tool gewoon gebruikt kan worden. Om in ieder geval op basis van je linie scoren. In ieder geval de onderdelen te selecteren. En dan daarop verder te gaan, zeg maar.
Ja, en deze vind je bovenin, hè? Want Ja, als je gaat bij het stukje fokkerij, Ja. daar heb je de uitgebreide hengstinformatie. Die weet iedereen vaak wel te vinden. Nou ja, hier kun je dan op basis van de voorletter en de namen kun je natuurlijk alle hengsteninformatie zelf vinden. Maar bij uitgebreid zoeken, dan kom je inderdaad bij het gedetailleerde onderzoek. Heel Wat je goed. kunt doen, dus kun je eventueel ook nog verwantschap ingeven. Als je dat per se, als je dat als criteria in wil vullen. Ja, zo kun je eigenlijk al je selectiecriteria doorgaan. Ja. Wat ik overigens altijd wel even doe. Even kijken. Dan moeten we eigenlijk even terug naar de merrie. Naar de fokwaarde van de merrie zelf. Ja, misschien kunnen we hem wel even hier. Ik denk dat ik Romy er wel in heb staan. Romy. Voor het werk maak je natuurlijk heel veel gebruik van die database. Want Ja. je kunt fantastisch mooi opzoeken wat die paarden allemaal gepresteerd hebben. Ja, wat ik belangrijk vind. We hebben net het lineair scoreformulier gezien, waar ik een aantal onderdeeltjes eruit gepikt heb. Ik denk van, nou, daar kunnen we wat mee. Als je naar de fokwaarde gaat van de merrie zelf. Dit is natuurlijk gebaseerd niet op haar persoonlijke waarderingen, maar meer op de fokfamilie al. Dus broers, zussen, dus meer op de afstamming. Ja, Het is wel goed om even te controleren dan. Van nou oké, ik vind dat ze opwaarts gebouwd is en dat ze een lang voorbeen heeft. Maar dan zie je ook wat terug hier bijvoorbeeld. Dat eigenlijk die fokfamilie dat zich heel laat zien. ja, En die kruisvorm waar ik het zo net over had, is inderdaad, de fokfamilie laat wat een afvellend kruis zien. En dit is dan wel bijzonder, zie je dat? Hij heeft wel lengte. Dus de merrie zelf scoort gemiddeld, alleen de fokfamilie laat zien. Daar staat het dan wel lengte over het algemeen in het kruis. Dus ja, dan kun je ook je selectie iets kleiner gaan maken. En zeggen van nou, ik wil voornamelijk de ligging van het kruis wat beïnvloeden. En niet zozeer de lengte. nee. En dan maak je keuze weer iets groter. Dus het is wel goed om even je lineair score dan even te kruisen met je fokwaarde van je merrie. En dan even te verifiëren, zijn dat de goede punten die ik gepakt heb? Of ligt het juist al goed verankerd in die merrielijn, zeg maar. Ja. Ja, heel zoekwerk, maar wel mooi vanzelf. Het is een heel zoekwerk, maar op die manier kun je wel heel mooi die fokwaardes met elkaar gaan combineren. Ja. Ja. Dit zijn even de keiharde cijfers natuurlijk. En dan zit er ook een heel verhaal achter de bloedlijnen, Hans. Ja, klopt. Ik kijk ook wel naar vakwaarden, maar ik ben ook wel een man van de bloedlijnen. Vroeger spit ik dat altijd al helemaal uit en dat is eigenlijk altijd wel zo wat gebleven. En dat vind ik ook wel mooi in de hengstenkeuze, zeg maar. Daar kun je ook heel veel uithalen. En dus dat is, ja. En zo ook voor deze merrie, die ken ik dan goed. Dat is stam 102. Nou, de vader is Gjalt. En Gjalt is eigenlijk door zijn vader Piet en zijn grootvader Bartelt heel laag verwant. Gjalt is geboren in de Verenigde Staten en hij werd destijds door Rob Sarn naar Nederland gehaald. En de nakomelingen van Gjalt zijn vaak royaal ontwikkelde paarden. Nou, dat zien we in Romy ook terug. Ja. Ook wel rastypisch. Maar ze missen vaak in beweging achter dan wel eens een beetje wat kracht. En dat is dan wel een aandachtspunt. Nou, de moeder van Romy is Hester van Twillens, sterk spart. Heeft een stakmaat van 1,59. Ze heeft 5 nakomelingen, waarvan 1 dus model Spart AAA. 1 nakomeling AA en een ster in aangewezen hengst voor de voorrijdarm, voor het centraal onderzoek. En dat is de hengst Casper H. van Twillens. En dat is weer een volle broer van Romy. Nou, komen we bij de moedersvader, dat is Sape. Nou, Sape is door zijn vader Faber ook heel laag verwant. Ja. Hij kwam uit de vakkerij van Fouke van der Velde, op zich wel vrij bekend. Ja. En jonge sapers waren vaak wel rastypische paarden die in de rug soms even wat sterker konden. Nou, de grootmoeder die heb ik heel goed gekend. Ati, ster en dubbel preferent. Oftewel kroonjuweel noemen ze dat nu. Ja, Daar is mijn vader eigenlijk de vakkerij wat mee begonnen. Nou, die had een stakmaat van 1,55. Niet een hele grote merrie. Die heeft 15 nakomelingen gebracht, waarvan 8 ster. 2 zijn Spart. En daaronder was het ereklasse Targpaard Moine van Twillens. Nou, die heeft met Aad Geurts en later met zijn eigenaar Maat van Daal was die wel heel succesvol in het targsport en vooral in het zuiden, zeg maar. Ja.
En die merrie Aad zelf, dat was een hele werklustige, elegante merrie. En die had heel glashard beenwerk. Die merrie is ook heel oud geworden. Ze bracht elk jaar eigenlijk een veulen tot haar 22e. En ze is zelf 29 geworden. Dus dat is wel een stukje duurzaamheid. De duurzaamheid zit er wel in. Ja. Nou, en die Aad die was een jonge Kijmpe. Nou, Kijmpe is een naam die niet heel veel tegenkomt. En dat was eigenlijk de laatste hengst van de bekende hengsthouder Arne Bouma uit Oude Schoot. En Kijmpe werd eigenlijk toen in de tijd afgekeurd op afstammelingen. Maar later bleek hij toch wel goed te vakken. En hij had ook een sterpercentage van 55%. Nou, dat was in die tijd was dat gewoon heel hoog. Ja. Dat is nu eigenlijk al hoog, maar toen lag het sterpercentage zo rond 30%. Dus eigenlijk heeft hij best wel goed gevakt, ondanks dat hij afgekeurd is. Dan komen we bij de overgrootmoeder, dus Betske, een stermerrie, een stokmaat van 1,56. Ze heeft 8 nakomelingen gehad, waarvan 1 ster en 1 ster preferent. En dit was een dochter van de Ritske-zoon Dirk. En deze merrie die was ook erg duurzaam en die is 25 jaar geworden. Dus de paarden uit die stam, die worden allemaal wel oud. Ja. Wel een kwaliteit. Nou. Ja, zeker. Dus, en op wat zou jij op basis zeg maar, van wat je weet aan die bloedlijnen, van die moeder, grootmoeder, waar zou jij met name ook wat aandacht op zetten? Ja, wat er opvalt qua afstamming is natuurlijk als eerste dat ze heel laag verwant is. Nou, dat is gewoon heel positief, want dat zoek je eigenlijk wel binnen de hele Friese populatie. Ja, het verwantschap gaat eigenlijk steeds maar omhoog. Ja. En dat lage verwanten, ja, ik denk dat we daar echt iets mee moeten doen. Ja, denk En dus ik ook. binnen de vakkerijraad is er nou ook wel echt aandacht voor. En dus ze is heel laag verwant. En wat verder opvalt is dat zij eigenlijk vrij is van het bloed van Jasper en Leffert. En dat is ook, die hebben het heel goed gedaan in de vakkerij, Jasper en Leffert. En maar daardoor zitten ze ook in heel veel afstammingen. Dus dat is op zich wel positief dat zij dat niet heeft. En daardoor passen dus bij heel veel hengsten. En wat ook opvalt bij de paarden uit deze stam is dat ze zijn vaak wat laat rijp. Maar zoals ik al zei, ze worden wel heel oud vaak. Dus dat is toch een stukje duurzaamheid. Dus, een stukje jeugd, een stukje duurzaamheid. Ja, zeker. Dus dat is heel positief. ik vind een later rijp vind ik helemaal niet zo niet negatief. Nee. Dus, Nee. Ja, dat zie je aan de merrie zelf ook wel. Hè? Als twee, bij de stamboekopname als de tweede premiestemmer opgenomen. Ja. Hè? Nu Ja. in draf zie je ook een duidelijke verbetering. Ja, ze heeft zich goed ontwikkeld zeg maar de Ja. laatste jaren. Ja. Dus dat zie je ook wel terug inderdaad. Iets later rijp misschien inderdaad. En dan Ja. goede ontwikkeling doorgemaakt. Ja, Zeker. Ja, zeker. Ja. merrie die je allemaal wel op zal willen Ja, hebben. ja. Ja, op Ook zich klaar. wel, ja. Nou, dan komt natuurlijk het verlossende woord. We hebben een beetje gewikt en gewogen met de cijfers en met de bloedlijnen. Hoe zien jullie de hengstekeuze voor deze ja. dame? Ja. Ik ben benieuwd. Zal ik een spits afbijten? Ja, zeker. Ja, ik heb zoals gezegd, ik heb voornamelijk naar de vakwaarde gekeken dan. En ik denk inderdaad dat de romprichting zou ik graag verankerd willen zien. Ik wil dat kruis, daar zou ik graag wat verbetering willen zien. En daarnaast geprobeerd om natuurlijk de beweging, er zit veel spot in de middenlijn, Ja. om dat proberen te verankeren. Dat is mijn, nogmaals, ik heb het verwantschap misschien iets meer losgelaten dan Hans heeft. Maar daar zou ik zo op komen. De eerste hengst die ik geselecteerd heb is Detmer. Dat geeft een verwantschap van 17,1. Dus het is nog steeds ondergemiddeld. Ja, maar goed, gezien waar we vanaf komen, 15,8, leggen we daar gewoon op toe. Maar wat ik wel heel positief vind, is kruisvorm scoort hij 95. Dus ja, dat is een fokwaarde waar hij dus wel degelijk laat zien dat hij een wat minder hellend kruis zal fokken. Het is wel erbij gezet, het is een jonge hengst. Fokwaarden zijn nog niet heel betrouwbaar, moet ik er eerlijk bij zeggen. Dus ik baseer me even op de cijfers die we nu hebben. Die fokwaarden worden vanzelf meer betrouwbaar, maar dit is wat er nu even ligt. Kruislengte zit hij op 104. Kijk, dat is niet buiten de normaalspreiding, maar gezien de fokwaarde wat we net zagen in de merrielijn zit voldoende. Dus dat heb ik als voldoende beschouwd.
Nou ja, de romprichting die zit op 106 buiten die normaalwaarde. Dus dat zou die in principe moeten kunnen verankeren daardoor. Ja. Ja. En als je dan kijkt naar bouw als fokwaarde in het algemeen, want het is gewoon een correct gebouwde merrie, zo'n royale merrie, dat wil je ook graag houden. Daar scoort hij 109. Nou, dat is ook ruim boven de normaal score. Dus nou ja, stap 105, draf scoort hij 109. En dat zijn dan de fokwaarden of de geschatte fokwaarden voor de sportaanleg. Ja. Dus ja, dat zijn eigenlijk zo op kruis, romprichting, op bouw algemeen en op stap draf, zeg maar. En dan selecteer ik even op die kenmerken. Mhm. Ja, dan zou die daar denk ik heel mooi bij passen. Ja. En die 17,1 denk ik acceptabel. Ja, liever ga je nog steeds lager. Ja. Maar... Ja. En dat doen we net alsof het maar gewoon nog in Nederland is. En vlot Precies, ja. Precies. Nou ja, en een tweede keuze is, en dat zou misschien wel mijn favoriet zijn in dit geval, is Friso. Misschien een... Ja, dat denkt misschien niet iedereen direct aan, maar... jongen, een Hessel, een Maljisse, Anton... ik vind, qua Hessel, Jesse staan er ook wel bekend. Geven ook wel fijne sportpaden natuurlijk, over het algemeen. Ja, zeker. Maar ook in zijn vakwaarde weer, de kruisvorm weer 95. Ja, daar heb ik dan toch op geselecteerd. Romprichting zit hij op 104, bouw 108. Nou, stap en vooral draf, dan zit hij op vakwaardes van 104 en 109. Ja, het is ook weer relatief, het is een jonge hengst. Wel een hengst die, denk vaderdier heeft waar toch goede sportpaden van zijn gekomen. Qua vakwaarde past hij goed. En in dit geval zit het verwantschap op 16,6. Dus dan blijf je toch interessant. Ja. En als laatste keus heb ik Tjebbe, de Bartele Dries. Nou, die heb ik dan een beetje genomen. Qua vakwaarde past hij er eigenlijk net zo goed bij als de andere. Kruisvorm ligt weer op 100 of op 94. Tevens en daarom heb ik Tjebbe gekozen. Wat ik in het begin bij de linie score zei, lichte of halsverbinding. Nou, Tjebbe zit daar op 109, dus dan kun je daar ook nog wat in compenseren. Vakwaarde stap en draf liggen op 106, 108. Nou, dat is prima. De bouw zit hij op 112 zelfs inmiddels. Dus ook relatief nog een jonge hengst. De vakwaardes worden wel wat betrouwbaarder. De eerste paarden zijn natuurlijk nu ook op de eerste bezichtiging geweest. Ja. Dus die vakwaarden beginnen al wel wat concreter te worden. Ja. En dan zit je op een verwantschap van 17,2. Dus het is nog onder het gemiddelde. Maar... Dus ja, dat zijn op basis van vakwaardes. Dan denk ik van dat zijn... om Tjebbe ook een stukje rastype meegenomen, wat je zou zeggen. Ja. Zou Tjebbe daar ook nog wel wat in kunnen verbeteren misschien. Ja. En dan heb je een mix tussen wat jongere en oudere hengsten. Wat zou jouw voorkeur... Mijn voorkeur bij deze merrie, ik denk dat ik in dit geval voor Friso zou kiezen. Okay. Ja. Het is een jonge hengst, het is wel natuurlijk een beetje kijken waar het naartoe gaat. Maar als ik kijk naar vakwaarden en ook qua de bloedopbouw van Friso en ook zijn verwantschap dan, in combinatie met de merrie van 16,6. Weet je, dan blijf je toch qua verwantschap interessant. Ja, en dan... Leuk. Ja. Dat zou mijn keuze zijn. Ja, verrassend Hans. Het zijn niet de hengsten die ik op mijn lijstje heb staan. Nee. Maar op zich, dat is op zich ook wel mooi. Er zijn ook wel hengsten die ik me ook wel kan voorstellen, zeg maar. Bijvoorbeeld een Tjebbe kan ik me ook wel voorstellen. Vond ik op laatste hengstkeuring met zijn nakomeling een hele positieve indruk achter. Dus, en ook het stukje raastype, dat snap ik wel. Dus wat dat betreft... Ja. Nee, dat is wel... dus we zijn nu tromgeroffel wel heel erg benieuwd wat... Ja. Nou ja, zoals ik zei, ik ben iets minder van de vakwaarden. Dus ik heb de cijfertjes zo niet paraat, wat de vakwaarden zijn. Maar wat ik heel belangrijk vind bij deze merrie is eigenlijk vooral 1 punt. En dat is het lage verwantschap. Dat zou ik echt willen behouden. En daar heb ik in de hengstenkeuze toch ook nog wel een beetje een differentiatie in gemaakt. Maar ik heb als hengstadvies heb ik op de eerste plaats heb ik Wolter staan. Nou ja, dat is puur vooral om het verwantschap. En je hebt dan een veulen met een verwantschap van 15,8. Die merrie heeft zelf ook 15,8. Dus Wolter heeft dat ook. Want je doet dat altijd het gemiddelde daartussen. Je blijft dan vrij van het jasper en het Leffertbloed. Ik denk dat dat is wel gunstig.
Ja, dat is wel Ja. gunstig inderdaad, want dan kun je met zo'n veulen kun je ook alle kanten weer uit. En Wolter die kan verbeteren ten opzichte van de kruisligging. Hè, dus dat is wel iets wat die kruisligging is wel iets wat ik meegenomen heb. Dat vind ik wel belangrijk bij die merrie. En wat ik een grote plus vind is, bij Wolter, is dat hij een hele duurzame en hechte moeder heeft. En die merrie is ook al op leeftijd, brengt elk jaar een veulentje. En we hebben in het, volgens mij, Wolter is dan een broer van Omer. Ja. Bij de rapportage van Omer, van zijn moeder, dezelfde moeder, ja, kwam die eigenlijk wel heel positief naar voren. En die merrie was toen al op leeftijd. Ja, Sandra van Bartleging. Ja, dat is een klopt. heel duurzame Karstmerrie. merrie. Ja, zeker. Dus dan komt eigenlijk het stukje duurzaamheid. Ja. Tenminste, dat probeer ik dan, dat het van twee kanten komt, zeg maar. Dus vandaar Wolter. Daarnaast heb ik Ulbe 506. Ook een relatief lage verwante hengst. Nou, daar zit je met veulen op een verwantschap van 16,2. Nou ja, die is ook vrij van Jasper en Leffert bloed. En je verbetert ook ten opzichte van kruisligging. En wat je bij Ulbe doet, dat doe je eigenlijk ook bij Wolter wel, dat je wat inteelt op Naan, de hengst Naan, Ja. 264. Mhm. En dat is eigenlijk niet veel voorkomend bloed. En Naan was eigenlijk in de tijd, hij was in 76 geboren, geloof ik. Ja, Dat was voor die tijd al een hele luxe hengst, zeg maar. En, klopt. en ja, dat vind ik wel positief als je dat, dat je daar een beetje op inteelt. Dus daarom heb ik Ulbe genomen. En hij presteert zelf ook goed in de dressuur. Ja. En dus, en dat deden zijn vader Anders en grootvader Adel ook. Dus dat vind ik ook wel positief. En dus vandaar dat ik Ulbe gekozen heb. En dan heb ik als derde, heb ik toch een soort switch er ook even wat in. Want ik denk, je kan altijd laag verwant gaan, maar je wilt misschien ook een stukje vakzekerheid. En op derde plaats heb ik Dries. Ja. En, Verrassend. ja, mensen zullen wel denken, Dries, maar die staat niet meer in Nederland. Hij staat in Zuid-Afrika. Zuid-Afrika. Maar hij is nog steeds beschikbaar via diepvriessperma. Dus je kan hem nog gebruiken. En bij Dries ga je eigenlijk de andere kant wat uit. Maar daarmee probeer ik de beweging wat te verankeren. He, vooral een krachtige stap en een draf met een goed achterbeen. Kruisligging en kruislengte worden weer door verbeterd. Dries die vererft ook wat meer echt rastype en behang. Ja, dat wil ik nog zeggen. Ja. Dat is natuurlijk, dat pak je dan meteen mooi. Ja. Ja. Absoluut. En ik ken die Maryline ken ik wel een beetje. En wat ze eigenlijk, ken ik heel goed. Ja. En eigenlijk, ze missen over het algemeen wel een beetje behang. Dus daar kun je met Dries wat inbrengen. Ja. En Dries is zelf ook nog heel duurzaam, want vorige week was er nog 21. Ja, was er 21. een filmpje van Dries. Prachtig Nou, om te zien. Hoor. ja. Hij ziet er echt, in de beweging zie je het, een klein beetje zijn leeftijd begint hij wat te komen. Maar in exterieur en in rastype ziet hij er echt, Qua front ook. Dat is ziet er echt prachtig uit. ja. Hij doet goed werk daar in Zuid-Afrika. Ja. Dus en wat ik zeg, qua verwantschap ga je dan wel wat omhoog. Je zit dan op 17,1. Nou ja, dat is wat Manuel ook al zei, dat is relatief nog laag. Ja. Maar ik vind Driesbloed heel waardevol. Ja. En ik denk in de hengstenlijn zouden we best nog wel een Dries-zoon kunnen gebruiken. Maar ja, goed, als je Dries gebruikt, als je daar weer, je kunt daar ook wel weer mooi op verder borduren met weer onverwants. Hè? Je merrie eruit zo weten te krijgen uit en je gaat daar weer terug naar een onverwante hengst. Daar kan Dries een hele mooie tussenstap zijn. Op zich snap ik de keus wel. Ja. Nou, dat is mooi. Ja. Gelukkig. Ja. Nou, Ger en Jacqueline zijn er niet bij. Ik heb wel de telefoon bij me voor de mensen die nog willen appen. Want ik ben wel benieuwd. Maar wat denk jij, Hans, wat gaan ze doen dit jaar met Romy? Dat weet je vast? Nee, weet ik echt niet. Nee, oké. We hebben wel contact, maar ze willen haar gaan spoelen voor embryo's. Maar ik weet eigenlijk nog niet precies wat voor hengsten ze gaan gebruiken. Dus, maar andersom dan, hè? Want ze heeft een Twenter en een Entelope al, hè? Van Vonger. Ja.
Ja, alleen een enter. Er was een Twenter, maar die is helaas verongelukt. Maar daar was wel benieuwd. Wat was de keus of de overweging om Vongen te kiezen voor hun? Weet je dat? Ja. Nou, ben ik wel ook het lage verwantschap volgens mij Precies. en de goede stap. Ja. En er was ook een heel best veulen. Had een eerste premie. En ik vond... Goeie combinatie. Goede combinatie, ja. Ja, en ik had hem wel even bekeken. Qua fokwaardes kwam ik daar niet helemaal mee uit. Hè. Dat is, maar ik had hem wel bekeken, want ik vind het inderdaad Vongen bij de geldmerrie. Blijf je mooi laag in verwantschap. Is goed en goed stappende. Ja, dan ga je misschien qua rompenrichting ga je wat... daar kwam ik wat knel te zitten, inderdaad. Maar dat heeft die merrie zelf al enorm. Nou ja, dat is het. Hè. Ik zeg ik wil het verankeren. Aan de andere kant kun je ook zeggen de merrie heeft het al. Dus misschien kun je daar dan ook wel weer wat in gokken. Toegeven. Ja, misschien hoef je daar niet eens toe te geven. Ja, als het, Ja, het is leuk dat jullie alle drie, de top 3, alle twee verschillend is. Ja. Dat is dan wel weer heel grappig en inderdaad. leuk gevonden. En we zeiden al, het gaat niet om goed of fout, maar het gaat gewoon om de gedachte van wat ga je doen en wat past er bij je. Want we hebben natuurlijk allemaal ons eigen fokdoel een beetje met onze paarden. En dat des te beter, want hoe breder we het, hoe mooier het voor de fokkerijen is. Ja. Ik voorspelde al dat we best een klusje hebben om die 3 merries te gaan doen in de uur. We gaan gauw door naar de volgende. Voor mensen die een vraag willen stellen, mag gerust op WhatsApp nummer 06 53 256 456. Ik weet in ieder geval dat de dames Roling zitten te kijken. Want deze tweede merrie is die van hun. Oudje van het Hiem. Ster Sport Elite en dubbel A. Een merrie van 10 jaar oud. Met een verwantschap van 18,5%. En daarom hebben we het ook een beetje uitgekozen. Dan komen we straks op een bloedlijn waarvan je denkt, oeps, weet je, daar hebben we er wel heel veel van. Ja. Hoe gaan we dat nou organiseren met de hengstenkeuze? Aan de andere kant een merrie met een enorme staat van dienst al, ondanks dat ze nog maar 10 jaar is. Want het is een sportmerrie puurzang voor de menwagen en ook onder het zadel. Dat is iets waarvan de dames zeiden, dat willen we ook wel heel graag zo houden. Hier zijn een paar foto's van haar. Laura rijdt onder het zadel en Renate voor de wagen. En ze zijn ook kampioen geweest de afgelopen herfst in de Hippiade. Ja. Men-kampioen, dus prachtig. Ja, valt wel voldoende rassige merrie wel, hè? Een mooi sprekend hoofd. Ja. We hebben nog een kort filmpje van haar. Ja. Die is gemaakt op de afgelopen centrale keuring. Daar hebben we clinics gegeven. En daar heeft ze in opgetreden. Daar zie je Aukje. Ja. Dus ze is in Harig geweest. Prachtige merrie. Herman Mientjes gaf hier commentaar. Dat hebben we er maar even onderuit gehaald. Want die was wel heel enthousiast vanzelf. Even kijken, volgende. De wensen van de dames. Ja. Ik heb natuurlijk even kort gesloten. Wat willen jullie graag? De zusters. Nou, en hier heb je een hele lijst. Ja, er waren nogal wat wensen. Ja. Ja, wat zeggen we? Karakter. Mooi koppie. Ja. Wat zien jullie van deze lijst? Ja, wat ik herken is, als je de foto ook even voor de geest haalt net, het chique hoofdje wat ze zelf zeggen, dat wil je graag wel bewaren natuurlijk, dat snap ik. Ja. Nou, wat ze zelf al aangeven, het opwaarts gebouwde, sterke bovenlijn, dat is iets wat ze... Ja, het opwaarts gebouwde, dat is inderdaad, zie je op het fotootje zie je dat ook wel duidelijk terug. Hè? Je zou graag wat meer romprichting weer willen zien. Ja. Lange voorbeen, romprichting wat meer richting het horizontale. Ja, wat halslengte zou misschien niet meer staan. Daar zou je wel wat, dat geven ze zelf ook aan. Nou, verder geven ze aan de stokmaat. Je moet in ieder geval niet verkleinend fokken. Sportaanleg belangrijker dan veel behang. Dus en laag verwant, niet te veel en een advies waar we zelf niet op waren gekomen. Ja. Dat is een hele bijzondere. Dat is, Ja, ze zeiden, en dat heb je misschien als fokkers allemaal wellicht een beetje tunnelvisie, zeiden we. Ja. Wellicht komen de jongens met een advies waarvan wij dachten, verrek, daar waren we nog niet op gekomen. Dus ze zouden zich laten verrassen. Ik vond het wel opvallend dat zeg maar, de halslengte wordt op lineair scoren best wel lang, best wel een lange hals gescoord. Ja. Terwijl ik dat op een foto... zie ik dat niet heel super terug.
Nee, nou ja, goed. Het is natuurlijk een paard is dynamisch, niet statisch. Ja. Dus ik denk dat we die foto... Ja. laten we een scoreformulier aanhouden. Ik denk dat dat het meest overeenkomt met... Ja, is ook zo. ja, laten we dat... En wat zie je nog meer, Manuel? Als je Ja, hier ik zal... langs wandelt? nou ja, ze zeggen zelf inderdaad, die hals, die lengte... Nou ja, dat is in ieder geval iets wat je wil bewaken. Laten we het dan daarop houden. Ook hier zie ik wel het kruis. Hè? Er wordt ook zo gescoord. Ik zal even wat aanwijzen. Als ik mijn muis kan vinden. Ja, het kan zijn dat je hem hier Ja, even... ja, Heb je hem? Ja. Ja. Dus, Nou ja, ook hier geldt eigenlijk wel weer. De bovenlijn verder is voldoende. Het kruis wordt op het gemiddelde gescoord. Qua lengte en qua ligging. Ja, liever zou je zien dat hij wat rechter zou zijn en wat meer lengte in het kruis zou hebben. En ook deze twee, het opwaartse is wat mist, wat de eigenaren zelf ook al aangeven. Een wat lange voorbeen zou je graag willen zien. Ja, en als je verder kijkt naar de waardes, ja, op stap en draf scoort ze gewoon boven gemiddeld. Daar heeft ze ook net de cijfers voor gekregen. Dus ja, ook zo ze presteert gewoon goed in de sport. Je hebt net het filmpje gezien, daar loopt ze ook met veel balans, met veel houding en met veel zweefmoment vooral ook. Dus ze heeft wel een atletisch vermogen daarin. Kun je duidelijk terugzien. Dus ja, eigenlijk voor deze merrie is het denk ik belangrijk om het verwantschap in de gaten te houden. Want dat zit gewoon hoog. Ja. Het is een veel voorkomende afstamming, Tjalle, Kibiet. ja, ik zal het even door... hier zit Ja, precies. Het is Tjalle, Beert en dan Anton. Dus het is een hoogverwante merrie. Ja, Dus dan zijn dat toch de dingen waar we weer mee aan het rekenen zijn gegaan. We willen het kruisvorm wat verbeteren, wat meer lengte, wat minder hellend. Ja. Maar vooral ook die rompelichting. Ze heeft er zelf weinig last van in beweging, dat is wel mooi. Hè. Ze maakt voldoende balans. Ja. Ze heeft wel voldoende kracht in het achterbeen om toch in balans te lopen. Maar ja, als we haar in het exterieur kunnen helpen, dan moeten we dat denk ik doen. ja. Dus ja, dat zijn dan een beetje de dingen waar we naar gekeken hebben, of waar ik naar gekeken heb. In dit geval ga ik er dan wel in meer dat we het verwantschap echt in de gaten moeten houden. Ja. Anders dan loopt dat gewoon... Ja, misschien kun jij het ook even toelichten, Hans, hoe je de afstamming kijkt. Ja, inderdaad. Nou ja, dat was ook het eerste wat mij opviel. Hè? Dat je ziet dat er 3 hengsten op een rijtje zitten in de moederlijn. Alle 3 preferent. Daardoor veel gebruikt of veel invloed gehad. Ja. En dat verklaart ook dat hogere verwantschap. Nou ja, de vader Tjalle, dat is natuurlijk een hele bekende hengst. Ook heel veel invloed heeft in de vakkerij. En tegenwoordig ook nog, zeg maar. Ook via zijn zonen en dochters. Dus heel veel Tjalle bloed. En Tjalle die vererft vaak rastypische paarden. Die goed kunnen draven. Ja. Maar waarbij de stap even wat ruimer kon. En waarbij het kruis dus ook even wat meer lengte kon hebben. Dus ik denk dat je bij zo'n merrie... in de stap moet je ook met de hengstenkeuze ook wat omdenken. Ik denk dat ze voor een Tjalle best goed stapt. Maar ik vind de stap altijd best wel erfelijk wat dat betreft. En ik vind dat ook wel een aandachtspunt in de Friese vakkerij. Dat de stap, het is niet de meest sexy gang, zeg maar, om het zo maar te zeggen. Ja. Iedereen die wil graag goed bewegende paarden zien, die dravende paarden. En de stap, dat is wel heel belangrijk. En we hebben in de afgelopen jaren echt heel veel vooruitgang geboekt in de draf en de galop ook. Maar ik vind dat de stap zou dan nog wel ietsje beter kunnen. Daar spits je een goed punt aan. Ik denk dat de stap zelfs, misschien dat we daar iets op toegelegd hebben zelfs afgelopen jaar. Ja, misschien wel. En waarom is die belangrijk? Dat we zeggen toch goed stappen? Ja, je wil graag ruimte zien in die stap. Je wil een goede tact zien in die stap. Je wil een functionele stap zien die goed bewerkbaar is. Ja. En dan wil je graag dat ze door het lichaam stappen en goed schrijdend stappen. Ja. Dat zijn bewerkbare stappen. Je moet natuurlijk ook wel weer te verzamelen zijn. Ja. Maar paarden die gewoon makkelijk door het lijf stappen. Die voldoende ruim stappen. En gewoon die losgelatenheid hebben is toch wel heel belangrijk. Ja, inderdaad. Dus vooral takmatig gewoon goed stappen. Ja. Dat is gewoon heel belangrijk. Zeker. Ja. Dus dat is inderdaad een heel goed punt. Ik heb daar overigens wel rekening mee gehouden inderdaad ook bij deze merrie. Heel specifiek. Ja, ik ook wel, zeg maar. Ja. Waar heb je nog meer naar gekeken, Hans? Ik heb even naar de moeder
gekeken. Dat is de merrie Nienke Frietsen van Ravenswoud. Sterpreferent en prestatie. Merrie van 1,63. Die heeft 14 nakomelingen gebracht. Waarvan 7 ster. En van die 7 ster waren 2 dubbel A. En 1 Spart Elite AA. En dat is de merrie Aukje dan. En nog een aangewezen hengst. En uit deze merrie komt ook Abe van het Hiem. Ja. Het is volgens mij een Tjabbering. En die hengst wordt in de dressuur wordt die internationaal uitgebracht door een Russische jongrijder. Dus dat is op zich ook wel een hele prestatie. Nou, die merrie Nienke Frietsen, dat is een beert. Nou ja, beert is natuurlijk ook een hele bekende naam. Ik denk een van de best vakkende hengsten wel van de laatste 20 jaar. Heeft vooral in de merrielijn, vind ik, heel goed gevakt. En die geeft vaak goed gebouwde paarden met hele goede bewegingen. Goed stappende paarden. Ja, ook. goed stappende paarden, ja. Het is wel heel goed voor deze merrie om hem in dat opzicht in deze lijn te hebben zitten. Ja, ik denk dat ze daar ook een stukje stap wel van meegekregen heeft. Beerts vind ik persoonlijk mochten wel eens wat meer front tonen. Dus dat is wel... maar hij heeft het heel goed gedaan. Ja. De grootmoeder van Aukje, dat is Siertske van de Overbetuwe. Een stermerrie van 1,56. Die heeft 10 nakomelingen gebracht, waarvan 1 ster. 1 ster preferente prestatie. En een kroon Spart dubbel A-merrie. Dat is Sjoeke van Ravenswoud. Die is in Deense handen volgens mij. En die komt uit in Prix St. George onder Leonie Evink. Dus dat is ook een hele goede Spartmerrie. Die Siertske, dat was een Anton. Nou ja, Anton is ook een bekende naam, ook een preferente hengst. Ja. Een hele rastypische hengst, met heel veel behang. En dat behang gaven we ook wel door aan zijn nakomelingen. Ja. En de overgrootmoeder, dat is Boitske, een stermerrie van 1,60. 5 nakomelingen, waarvan 3 ster. En dat was weer een dochter van Dirk. Dirk was weer een heerkezoon. Dus zo qua afstammen heb ik er zo wat naar gekeken. Ja, zeker. Zullen we even bij jou blijven, Hans? Want dan kan je meteen je top 3 erachteraan... Ja, zeker, inderdaad. Nou ja, wat ik al zei qua bloedvoering. Tjale, Beert, Anton, veel invloed gehad op de vakkerij. En dat beperkt je hengstenkeuze wel heel erg. Ja. En in deze lijn zitten best wel veel paarden die op hoog niveau in de dressuursport presteren. Nou, dat heb ik ook wel een beetje meegenomen in mijn hengstenkeuze, om dat iets nou wel vast te leggen, zeg maar. Verder, ik vond de stakmaat van die merrie en wat er achter zit in de merrielijn, die zou wat groter kunnen. Manuel al zei, ze mist ook wat voorbeenlengte. Ja. Dat heb ik ook geprobeerd mee te nemen. En op zich voor de rest vind ik haar vrij evenredig gebouwd. Ze heeft niet heel veel grote fouten. Dus, maar qua hengstadvies kom ik op Ulbe. Daar is die weer. Ja. Het is niet dat ik er aandelen in heb of zo. Ben je wel Ulbe-fan? Nou, op zich, ik vind op zich een leuke hengst die goed in de sport presteert. En ik vind het wel eens jammer dat bijvoorbeeld dat soort hengsten, het is niet een hengst die heel hoog op een hengstenkeuring komt. Nee. En daardoor wordt hij misschien wel eens wat minder gebruikt. En ik vind dat soort hengsten mogen best wel een kans hebben. Hè? Je moet meer naar de combinatie met de merrie kijken dan dat je denkt van, goh, dat is een hengst die... Ja. Wat ik persoonlijk vind, dat is een hengst die bovenaan staat op een hengstenkeuring en dat vakt altijd goed. Ja. Daar ben ik niet zo van. Maar Ulbe die geeft een hele Veulens of nakomeling met hele edele hoofdjes. Ja, dat was ook een van hun wensen. Mensen met een mooie lichte hoofd-halsverbinding. En ik denk dat in de sport ook wel handig is. Mooie lichte hoofd-halsverbinding. Nou, die Spartaanleg wat ik aangaf van Ulbe, dat wat te verankeren in de moederlijn. En ik vind de duurzaamheid in de afstamming van Ulbe, wat ik al zei, anders, Adel. Adel is ook heel oud geworden. Vind ik heel belangrijk. En je verlaagt het verwantschap met de nakomeling. Dus die zit dan op 17,5. Nou, dan zit je alweer een beetje onder het rasgemiddelde, zeg maar. Ja.
Dus dat is de eerste hengst. Dan heb ik als tweede keuze het verwantschap eigenlijk een beetje losgelaten. Het is misschien qua hengsten in de lijn misschien niet dat je zegt van goh, dan ga je met verwantschap naar beneden. Maar dat is Hessel. Hessel is een Norbertzoon, dus dan heb je eigenlijk alle hengsten wel in de afstamming zitten die de laatste jaren goed gevakt hebben. En daar zit je wel met verwantschap je wel wat mee. En hou je inteelt daarnaast wel in de gaten? Ja, de inteelt wel. Ja, ik hou sowieso alles onder de 5%. Hè? Ja. Op 6 generaties. Ja, op 6 generaties. Ja. Maar ik vind Hessel, dat zijn opwaarts gebouwde paarden met lengte in de hals. En Hessel is ook maatverhogend. Hè? Dat zijn vaak grote paarden. Goede stap. Nou, dat leg je dan ook vast. En ik vind bij Hessel wel heel opvallend dat er komen heel veel Hessels bovendrijven in de sport. Hè? Of met goede testen. Nee, USCC is een voorbeeld. Hier de Van den Hoefstehoe, dat soort paarden. En dat vind ik wel opvallend. Want Hessel was zelf in het verrichtingsonderzoek, was het nou niet dat hij hele hoge cijfers had. Maar ze komen toch bovendrijven. En dat vind ik wel... je ziet hem heel veel terugkomen op de lijst, zeker. Ja, inderdaad. Ja. Is daar een verklaring voor? Dat je zegt van, dat zit hem in die of die eigenschappen? Ja, dat is moeilijk te zeggen natuurlijk. Maar waar ik ook een beetje van de ruiters en Amazones begrijp, het zijn ook hele bewerkbare paarden. Ja. En dat vertaalt zich toch in een stukje bruikbaarheid van die paarden schijnt. Ja. En het zijn natuurlijk wel correct gebouwde paarden verder. Hè? Ja. Ik bedoel, ze hebben vaak, wat je zegt, ze hebben de romprichting vaak al mee. Ja. En ze hebben voldoende lange halzen. Dus ik denk dat qua bouw en ook qua karakter, denk ik dat Hessel daar inderdaad, daar heeft hij gewoon het gemak van. Ja, inderdaad. Ja. Het is trouwens wel zo dat hij in Amerika staat, maar ook hier is diepvries sperma van te krijgen. Precies. Dus dat was mijn nummer 2. En als derde heb ik Jurre 495. Dus ook qua verwantschap ga je niet echt naar beneden. Dan zit je op 18,5, dus je blijft eigenlijk op hetzelfde. Ja. Die Jurres, dat zijn ook opwaarts gebouwde paarden met een hele sterke bovenlijn. Dat vind ik positief. Jurre die vererft ook een lang voorbeen, net wat die merrie nodig heeft. En je kunt ook de kruislengte verbeteren. Ja. En hij vererft ook voldoende maat. En Jurre geeft ook wel goede karakters. Dat vind ik ook wel belangrijk, ook voor de sport, zeg maar. Ja. En ik had ook nog eigenlijk... wil ik nog wel even bij zeggen. Eentje nog dan. Ja. Nou, ik had de Ulbran had ik ook nog op het lijstje staan, maar ik zag dat ze daar ook al veel uitgevakt hebben. Dus die heb ik maar even buiten beschouwing gelaten. Ja, want we hebben het niet eens vermeld. Het staat wel, maar Aukje is zelf drachtig van Nanen. Ja, van Nanen op dit moment. Ja. Bijna uitgerekend. Ja. Nou, leuk. Dan neem ik hem over. Ik ga de eerste hengst. Ja, ik ga toch verder op Ulbran. Ik weet dat ze er al een nakomeling van hebben gehad. Ja. Maar als ik dan bekijk wat we geroepen hebben qua romprichting, qua raamwerk, dat geeft Ulbran wel door. Dus heeft een hele positieve romprichting. Geeft hij als vakwaarde, onderarmlengte van 110 zelfs. Dus dat is ruim boven het gemiddelde. Ja. De stokmaat, wat we zeggen, moeten we in de gaten houden. Nou, Ulbran is gewoon een royaal ontwikkelde hengst, grote ramige hengst. Nou, en dat zie je in de vakwaarde ook terug. Zijn nakomelingen lijken dat ook te laten zien. Met een vakwaarde van 109 daarop, op stokmaat. Ja, zoals stap. Ook daarin zie je dat zijn nakomelingen toch goed stappen. Met een vakwaarde van 107. In draf ook een vakwaarde van 107. Ja, daar wil je niet op interen bij deze merrie. Die vooral zeker onder het zadel gewoon heel veel potentie laat zien. Ook de halslengte bij Ulbran is wel positief dan wat je meer kunt nemen met een vakwaarde van 106. Dus als daar die zorg over is, dan kun je daar ook... Dus als ik bij elkaar tel, het goed stappende paarden, royaal ontwikkelde nakomelingen laten zien met een goede romprichting. Zou dat eigenlijk ook wel mijn keus kunnen zijn. Hè? Ja, dat is...
ja, ik snap die keus wel, die ze daarin gemaakt hebben. hebben. Misschien is het overwegen waard om het nog een keer te doen als het Ja. er goed uitziet. Ja. Dus ja, ik denk Ja. dat wel qua fokwaarde zeker een hele goed passende hengst is. Ja. Maar ook gewoon vanwege zijn raamwerk vooral, dat vind ik wel. En zijn opwaartse bouw wat hij... Nou, precies. Nou ja, en de verwantschap, hè. Dat, Ja, uiteraard. Goed dat je me aanwilt. De verwantschap, ik had hem uitgerekend, viel me tegen. Dan komt hij toch op 18% in combinatie met die merrie. Ja, Aan de andere kant, het intilt is ontzettend laag in Ja. deze combinatie. Dus ja, kijk, mocht je daar een leuke merrie uitkrijgen, Ulbrand, ja, dan kun je daarna natuurlijk wel alle kanten op. ja, Ja. Dus daar heb ik ook wel een beetje naar gekeken. Ja. Hè. Dus daar kun je wel weer mee verder, zeg maar. ja. Dus dat vond ik wel een... Ja, en ik heb vanwege het onverwante heb ik ook Omen bekeken bij deze merrie. Ja. Ja, qua vakwaarde zou die erbij passen. Verwantschap op 17,4. Dus dat is nog relatief gunstig. Ja. Ja. Het nadeel is wel een beetje dat hij qua romprichting niet veel zou verbeteren. Hij zit op vakwaarde van 101. Dus daar zou je daar wat op toegeven. Maar ja goed, dan kun je wel naar de verwantschap weer wat omhoog. Maar de vakwaarden op beweging zijn wel weer heel goed. Ja. Ja. Ook qua kruislengte zou die erbij passen. Stokmaat ook. Ja. Omen die laat toch wel voldoende grote nakomelingen zien. Ja. Ook in de verrichtingen. Ze hadden wat. Ze waren niet altijd misschien makkelijk. Maar na de testen vorderden hebben ze toch allemaal een heel goed resultaat laten zien. In de verrichtingen. Ja. Dus ja, het zijn wel paarden die uiteindelijk goed in gebruik lijken. Qua verwantschap er ook wel mooi bij past natuurlijk. En ook daar kun je wel weer mee verder in de fokkerij. Ja. Ja, en als laatste keuze had ik een jonge hengst. Ook de verwantschap wat losgelaten. En dat is Hilbrand. En dat is een jonge Hettem Alwin. Ja. Dan komen we aan een verwantschap van 18,6. Maar daar, ook puur vakwaarde kun je daar gewoon, qua romprichting scoort hij goed, onderarmlengte scoort hij goed. Ja. Qua kruisvorm heeft hij gewoon hele gunstige vakwaarde voor de merrie. Dat is ook een royale ontwikkelde hengst. Ja. Ja, qua exterieur zou die daar gewoon mooi bij passen. Ja. Ja, het is een jonge hengst, relatief lage betrouwbaarheidswaarde natuurlijk. Hij zal dragen waterhoofdgen. Dus dan moet je willen, daar moet je even rekening mee houden. Op zich, de merrie is vrij, dus geen probleem het zou geen probleem voor de fokkerij zijn. Alleen het blijft hoog verwant. Ja. Maar qua exterieurwaarde zou die er ook bij passen. Ja. Ja. Verrassend. Ja, nou, op zich kan ik me dat ook wel voorstellen met Hilbrand. Nou. En die heeft ook wat meer lengte in het lijf. Ja, zeg precies. Een royale hengst. Ja. Dat zou wel bij die merrie passen. Ja. Zeker. Compenseert dan, zeg maar. Ja, dat is wat je dan wil. Hè. Ja, de merrie in beweging, zoals je maar wel zei. Hè. Die merrie beweegt gewoon meer dan goed. Ja. In exterieur zou ik het zoeken in dit geval vooral. Ja. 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 Leuk. Dan zijn dit al wel hengsten die wel raamwerk fokken, opwaarts gebouwd zijn. Ja, die heb jij eigenlijk heb jij ook wel een beetje die hoek gezocht. Ja. Ja, zeker. Royaal ontwikkelde hengsten met goede romprichting. Maar het is best wel grappig. Jullie noemen dezelfde argumenten en toch hele andere. De keuze is reuze. Hè? Maar Ja, uiteindelijk is het ook, het is ook een kwestie van smaak. Hè? Ja. Uiteindelijk kies je een aantal hengsten die passen qua exterieur, qua fokwaarde, qua merrielijn. En dan is het ook een stukje persoonlijke smaak natuurlijk. Ja. En het is natuurlijk dan nog maar de vraag als het precies zo uitkomt zoals je wilt. Want het is, soms dan kan het ook een hele andere kant uitgaan dan dat je hoopt. Ja. En dat is ook het mooie van vakken, vind ik. Hè? Dat is ook... Het is ook geen goed en fout, dat is nee, mooi. zo is het. Nee, inderdaad. Ik krijg ook meteen een reactie van de damesrolling binnen. Oké. En Ulbrand heeft inderdaad de romprichting en front goed verbeterd. Ja. Dus ze hebben er al mee gefokt. En ook de stap lijkt goed verbeterd. Zie. Toevallig hadden we naar Hessel geïnformeerd. Ah, Zo melden ze. Ja. En dank voor de fijne, duidelijke uitleg. mooi. Dus mooi hè? Alsjeblieft. We gaan naar nummer 3. En dat is een jonge merrie die dit jaar voor het eerst naar de hengst gaat. Dat is Hanneke van de Spekerbeemten. 4-jarige merrie. Stokmaat 1,60. Verwantschap 17,3%. Nou, u ziet het hier eigenlijk allemaal staan. Waarom hebben we Hanneke ook gekozen? Niet alleen omdat het een prachtige merrie is en veel uiterste heeft, zo zei inspecteur Sabine Zwager op de locatiekeuring vorig jaar. Dus wel een uitdaging in de hengstenkeuze. Ze is drager van het Waterhoofdgen, dus daar zullen jullie ook vast ongetwijfeld nog iets over zeggen. Ja. En de fokkers-eigenaren Nele van der Locht en Otto Kalju, die geven aan dat ze gezonde, laagverwante paarden willen. Met sport,
meer maat en ook iets meer lengte in het voorbeen, zoals het verzoek bij Hanneke. Nou, hier zien jullie plaatjes van vorig jaar op de locatiekeuring bij Stan Derksen. Ja. Daar werd ze ster met een tweede premie. Ja. En inmiddels ook onder het zadel. Nou ja, hier kun je, de eigenaar geeft wel aan, iets meer opwaarts gebouwd ook. Hè. Dat kunnen we, vooral rechts onderin, het fotootje kunnen we dat wel zien. Ja. Ook als we hier kijken naar ook weer de kruisvormen, iets wat hellend. En daar zou je ook wel graag wat meer lengte zien. En Mary heeft overigens heel mooi droog beenwerk. Hè. Ja. Daar Ja, wordt hè? hij ook heel goed op gescoord, zullen we zo op het scoreformulier zien. Dus dat is wel een heel positief punt. Ja, zo Ja, kan dat het was doen. echt, vond ik ook heel opvallend, zeg maar. Heel droog beenwerk. Ja, hè? Dus dat is ook wel een kenmerk van ijsjes, vaak, vind ik. Zullen we eens even kijken hoe ze beweegt? Want dit is ook weer van de locatiekeuring. Nou, wat opvalt, tenminste, wat ik zo zie, dan zou je iets meer stappen lengte willen zien. Ja. En iets meer buiging in het spronggewricht zou ook niet meer staan. Inderdaad. Ja, voldoende regelmaat, voldoende tact. Ja. Maar iets meer ruimte, iets meer kracht in het achterbeen. Nu vermeldde Nelen Otto wel op de locatiekeuring was ze in stap niet in het allerbeste heb ik doen. gelezen. Ja, heb ik Maar gelezen. Ja. Ze was wat gespannen tijdens Ja. de locatiekeuring inderdaad. Maar de draf komt er wel Komt er goed lekker uit, hè? Ja, zeker. ja. Ja, in de draf zie je een klein beetje hetzelfde beeld. Er is wel veel buiging, hè, in de spronggewricht ook. Ze laat ook wel wat via en souplesse zien. Ja, kijk. Ze loopt wel heel makkelijk door het lijf. Maar ook hier zou je het voorbeen zo net wat verder weg gezet mogen worden. Ja. Maar wel veel buiging in het achterbeen. Ja. Dus, wel weer functioneel. Ja. Nou, dit is dan haar prestatie lineair even. Ja, en dan zul je... je vallen dan... ik moet even klikken. Ja. Ja, op rastype scoort ze wat gemiddeld, hè. Ja, zo het hoofd-halsbinding, kijk, het is allemaal rond het rasgemiddelde, hè. Dus kruisje links of rechts, op rastype scoort ze rasgemiddeld. Daar kun je dus nog wel wat op selecteren. We willen graag iets meer naar rechts, iets meer naar de 35 scores die kant op. Dus daar zou je kunnen selecteren. Als we dan verder naar de fokwaardes kijken weer. Nou ja, hier zitten we rond het gemiddelde, rugvorm is rond het gemiddelde, maar ook weer hier het kruis, wel wat hellend. En dat is overigens wel een beetje wel, in het Friese ras zien we dat toch veel terug, hè? Nog steeds wat hellende kruisen. Ja. Zeker. Ook hier weer wat meer lengte en vooral, wat de eigenaren zelf ook zeggen, wat langer voorbeen, wat meer opwaarts gebouwd. Dat zijn dan de dingen die toch wel opvallen bij deze merrie. Correctheid voorbeen is een aandachtspunt. Nu zag ik dat in de fokwaarde van de merrie overigens zelf niet echt terug. Dus Nee. daarom heb ik het wel wat losgelaten. Dus het lijkt niet echt in de foklijn te zitten, zeg maar. Maar wel heel mooi hard en droog beenwerk. En dat is natuurlijk een ontzettend positief punt. Ja, en qua bewegingsvorm, eigenlijk wat we in het filmpje zien, zie je heel keurig terugkomen ook wel, hè, in het scoreformulier. Dat we in de stap lengte zo wat meer lengte willen zien, wat we net zeiden. Wat meer ruimte in het voorbeen. Wat krachtiger. Nou, het is voldoende krachtig, maar dus zo nog graag wat verbeterd willen zien. Maar ook in de draf, het is voornamelijk ook weer die ruimte. Ja. Dus die ruimte in het voorbeen is toch wel een dingetje bij zo'n stap als draf. Ja, verder heeft ze krachtig achterbeengebruik, voldoende souplesse. Ja. Draaft goed, plaatst goed onder de massa, dus dat kun je wel zien. Dus het is voornamelijk de ruimte in de bewegingen. Ja, en toch weer, het is een beetje veel herhalen, maar het kruisvorm, romprichting, voorbeenlengte, dat zijn toch wel weer, ook bij deze merrie zijn dat toch wel weer aandachtspunten. Ja. En in het rastype zou je hier ook nog wel wat kunnen verbeteren. Ja, ik denk het ook. Ja. Ja, en daarnaast deze merrie, dat moeten we wel even meenemen, ook in het, is ook het drager van het water. Hoofdgen, ja. Ja. Dat is ook iets waar we even rekening mee moeten houden. Ja. Ja, en is dat iets waar je ook meteen met de selectie al hengsten uitsluit? Nou ja, kijk, op basis van die fokwaarde selecteer ik eerst een aantal hengsten. Kijk, dan komen er altijd een stuk of 5, 6 uit die qua fokwaarde passen.
Ja. En dan is het aan de fokker natuurlijk van, nou, dat vind ik wel interessant, niet interessant. Dat is het persoonlijke gevoel waar je er natuurlijk bij moet hebben. Ja. Ja, en daarna moet je toch wel gaan kijken van, oké, zijn het wel of geen drager. Ja. In dit geval, nou, dragen waterofficier, dat is gewoon geen optie. Dat kun je gewoon niet selecteren nu. Nee. Maar ook dwerghengst zou ik niet selecteren. Nee. Dus eigenlijk zou ik bij een merrie die een drager is, in ieder geval wel een vrije hengst willen selecteren. Ja. Nee, daar is geen enkele discussie over, maar Ja, wel ja. gewoon vrij. Maar ik denk in het programma, zoals we dat op de KFPS-site zien, heb je dat in eerste instantie niet in beeld. Dan heb je dat Nee, je moet selecteer het wel echt eventjes nadat je geselecteerd hebt. Ik ben wel van mening, ik zoek eerst even een paar hengsten die qua exterieur, qua bewegingsvorm passen bij je merrie. Ja, en ga dan wel meteen ook kijken van, past het er dan bij? Ja. En maak geen risicoparing. Nee. Dat Never ever. zou ik nooit doen. Nee. Dat moet het eerste criterium eigenlijk zijn, dat je geen Ja, waterhoofden sowieso niet met elkaar kruist. zeker. Laat gezondheid bovenaan staan. Juist, Zeker. ja, helder. Hey, en aan de hand hier hebben we de afstamming van Hanneke. Ja, ze komt uit merriestam 12. Vader is IJzer, ook een hele bekende naam. Succesvol tuigpaard. Hij was onder andere 4 keer winnaar van de Silver Bowl. Ja. Hij is eind 2021 goedgekeurd op afstammelingen. Ja, de ijsjes, dat zijn vaak paarden met de beste draf. Nou, dat hebben we nu ook wel kunnen zien. Een sterk achterbeengebruik en ook een mooi voorbeengebruik. Dan komt dat er bij Hanneke, misschien heeft hij dat iets minder. De stap kan vaak wat meer lengte hebben. Nou, dat konden we nu bij Hanneke ook wel zien. De moeder is Geke van het Oudjep, sterrenpreferent. Merrie van 1,59. Die heeft 9 nakomelingen gebracht, waarvan 4 ster en 2 dubbel A. Deze merrie die komt uit de vakkerij van de familie Aerts, het Nijbeets. Nou, die zijn misschien ook wel bekend als de vakker van de modelmerrie Venna van het Oudjep. Dat was een Anne merrie. Het staat me bij, dat was ook een hele goed bewegende merrie. En die komt eigenlijk uit dezelfde stam 12. Nou, die Geke van de Oudjep is een jonge Sjaard. Sjaard die komt nog uit de vakkerij van Mind Pasma. Sjaard was een hengst die heel veel beweging vererfde. Maar de nakomelingen die misten soms wel wat luxe. Nou, de grootmoeder dat is Yildo uit de Polder. Ster, merrie van 1,56. 15 nakomelingen gebracht, waarvan 2 ster en 1 ster preferent. Dat was uit de vakkerij van de Jong, uit Nijbeets. En uit deze lijn komen ook de dekhengsten Wiert. Wiert was wel bekend omdat hij eigenlijk wel jarenlang succesvol was in tuigsport met Frits de Jong. Ja. En Yildet 2,99. Die is misschien ietsje minder bekend, maar die heeft jaren in de Verenigde Staten te dekken gestaan. Nou, de overgrootvader is Peke. Peke, dat was ook eigenlijk een hele onverwante hengst uit de Agenlijn. En Bouke de Boer, de oude vakker van het jaar, zeg maar. Ik denk 2020, denk ik. Ja. 20. Ja. Ja, in ieder geval, die heeft nog wel met Peek getuigd voor de chase. Dan komen we bij de overgrootmoeder. Dat is Reino, model preferent. Merrie van 1,62. Die had 12 nakomelingen, waarvan 4 ster. En die Reino, die was in de jaren 80 was dat een hele succesvolle merrie op de keuringen. Vooral bij het Frieske Groothinder. En die behaalde jaren achter elkaar een eerste premie. En in 1985 was ze ook reservekampioen op de vakdag daar. Ja. Dus dat is wel was een goede keuringsmerrie. Zo. Ja. Dus dat is qua afstamming, zeg maar, wat erachter zit. Ja. Ja. Wat had jij voor de top 3 in gedachten? Oh, ja? Nou, ja. Zal ik eerst Ja, gaan? we wisselen even weer. Ja, inderdaad. Ik ben Ja, benieuwd. Kan je nog even nadenken? Ja, zeker. Ja, nee, waar ik voornamelijk al een beetje meegenomen heb, is inderdaad, we moeten in ieder geval vrije hengsten kiezen. Dat is voor deze merrie van belang, dus dat hebben we weer meegenomen. Ja. Ook bij deze merrie heb ik toch geprobeerd om wat in een onverwante hoek te zoeken. Misschien is het goed om te melden, ik weet niet of je dat aangegeven hebt, dus dat de eigenaren
Ja. Had je, was dat Nee, al? niet. Zeg het maar even. Ja, Dat klopt die inderdaad. waren nogal fan van Anders. En Oh ja. eventueel een zoon dan Ulbe. Ja. Ja, die wensen hebben we geprobeerd te vertalen. Alleen dat is, Ulbe is natuurlijk een drager van het dwerghen. En de merrie van het watervogel. Dus daarom heb ik hem niet genomen om verder uit te werken in het vakadvies. Ik ben bij deze merrie ook weer, het is toch gewoon van belang. Help die merries in romprichting, in hoe makkelijker een merrie gebouwd, of hoe beter een merrie gebouwd is, welk paard dan ook. Als we een goede romprichting hebben, goede voorbeenlengte hebben, een raamwerk hebben, dat helpt de paarden allemaal in beweging. En dan hebben ze al een stukje voorsprong. Dus ik kom bij deze eigenlijk wel een beetje op dezelfde advies uit. Vooral ook omdat ik het verwantschap dan weer laag wil houden. Is toch een Ulbrand. Zo vind ik bij deze merrie ook wel weer passen. Ja. Gezien de romprichting, gezien de bovenlijn, voorbeenlengte, wat goed past. Halslengte past goed. Nou, stokmaat is een belangrijke. Nou, dat is bij Ulbrand ook wel redelijk in zijn foklijn verankerd. Wat ik zeg, de romprichting. Hoofd-halsverbinding is positief. Verwantschap van 17,3%. Dat is ook gunstig. Ja. Dus dan blijf je daar mooi laag. Ook een heel laag inteeltpercentage kom je daarop uit. Mm-hmm. Ja. Dus ik vind qua fokwaarde en ook qua, als je naar gezondheid kijkt, denk ik dat de verwantschap en inteelt mooi laag is. Dus dat zou daar mooi bij passen. En ook een Ome heb ik als een optie. Ome is dat wel weer qua romprichting. Dat is dan die 100, je zit rond het gemiddelde. Dus daar mag je misschien niet veel verbetering verwachten. Maar wel qua spotaanleg, ook qua inteelt op 16,3 blijf je mooi laag zitten. Verwantschap. Ik zei inteelt volgens mij. Ja, verwantschap. Inteelt blijf je mooi laag. Dan blijf je onder de 1% en 16,3 voor het verwantschap. Ja, dat zijn denk ik bij deze de twee die ik zou kiezen. Ja. De twee. Ja. Ja, ik ben bij deze merrie 2. Ik heb nog een derde, maar dat is wederom Detmer. Om dezelfde redenen. Alleen daar vind ik dat, dan kom je toch wat hoger weer in het verwantschap te zitten. Ja. Dus het zijn wel weer allemaal hengsten die op fokwaarde gewoon opwaarts paarden fokken. Grootramige paarden fokken. Ja. Dus daar... Dus Ulbrand, Ome en Detmer. Detmer, heel goed. Ja. Nou, Hans, die heb ik ook. Ja, ik kan wel ophouden. Echt? We zitten goed op één lijn. Oh, kijk. Nou, ik had op zich wel dezelfde hengst op zich. Ik heb ook Omer inderdaad, vanwege het lage verwantschap. Ja. Je zei 16,3, maar van mij zit het Veulen dan op 16,8. Van mij zit Omer zelf op 16,3. Oké. Ja. Even een punt van aandacht. Ja. Heel goed. 0,5, ja. Nou ja, dus laag verwant. En ook met Omer hou je het veulen vrij van Jasper en het Tjerkbloed. En dat vind ik wel, dat zijn invloedrijke hengsten geweest. En dat heb ik al eerder aangegeven. En dat vind ik heel belangrijk in de vakkerij, dat je dat daar vrij van houdt. Want dan daar kun je weer verder mee. De stap kun je met Omer verbeteren. De eigenaar geven wel aan van de stap is in principe goed. Maar ik denk met IJsje als vader, denk dat je toch altijd een beetje rekening moet houden met de stap. Ja. Dat zie je ook terug in het nakomingenrapport van Ome wel. Hè? Dat het in de verrichtingen wel paarden zijn die makkelijk stappen met veel ruimte. Die heeft hij ook een hoge vakwaarde voor van 108. Ja. Dus dat vond ik ook wel een positief punt om voor Ome te kiezen inderdaad. Ja, goede klopt. stappen. Ja, inderdaad. Nou ja, en Ome's... in de vakwaarde is hij niet heel opwaarts gebouwd. Maar ik heb voor mezelf toch wel het beeld dat het wel opwaartse paarden zijn. Ja. Ik denk dat het ook een stukje bij Gjalt weer wegkomt. En je voegt wat meer maat toe, zeg maar, aan die merrie. Ja, heeft hij inderdaad ook een positieve vakwaarde voor. Ja. Dus, dat is Omer? Ja, dat is Omer. Nou, dan komen we op Ulbroon. Die had ik er ook bij. Oké. Dan zit je inderdaad op 17,3 verwantschap. Ja. Dus dat is toch een 0,5% onder het gemiddelde, zeg maar. Van de hele populatie. Dus dat is best relatief laag. En wat Manuel ook al aangaf, opwaarts gebouwd, lang voorbeen, vrij van Jasper en Tjerkbloed weer. Ja. Vind ik heel, wat ik zei, positief. Verbetering van de stap en de hoogtemaat. En dan als derde heb ik even de verwantschap ietsje losgelaten en kom ik op Epke. Epke 474. Oh.
En dat heb ik eigenlijk gedaan om wat meer luxe en wat meer behang toe te voegen. Ja. Ik denk dat Ja. vooral het behang zou wel die merrie niet misstaan. En ook de stap te verbeteren en maat verhogen. Want Epke die vak groot. Ja, dat Dus, klopt. Ja, maar dat is wel leuk. En ik heb het wel overwogen namelijk. Oh, Ja. Vooral eigenlijk om de redenen die je nu noemt. Het enige waar ik niet mee uitkwam was, Epke wil nog eens wat hellende kruisen geven. Dus Ja. Daarom had ik hem uiteindelijk niet. nou ja, dat Maar vind ik snap de keus zeker Ja. wel, ja. Ja. Ja, dat is het punt ook vaak. Hè? Dat gaf je al eerder ook al aan van als je op te veel punten wilt verbeteren, dan ga je weer een beetje middelen en dan kom je eigenlijk nergens op uit, wil ik niet zeggen, maar dan ga je wil je te veel op punten verbeteren. Ja. Ja. En ik heb voor mezelf ook dat ik denk van, je moet eigenlijk wat in generaties denken. Hè? Je kunt niet een paard in één keer perfect maken. Nee. Het moet in stapjes. Dus dan een generatie verder kun je misschien dat weer verbeteren. Ja. Ja, als je een paar kenmerken neemt, dan ga je ook echt vooruit op die kenmerken. Als je Dan kun je specifiek heel wat, goed vooruit gaan. Ja, inderdaad. Ja. Oké, leuk. Ja. Verrassend, zeg maar. Ik ga even kijken of Nele al een reactie erop gegeven heeft. Die zou even meekijken. Ja, nou, ze had gedacht dat Wolter er nog uit zou komen. Zegt Nele. Ja, nee, ik denk dat je dan qua exterieur, dan ga je te ver achteruit. Ik wil niet zeggen dat het slecht is, maar... Nee. Ik heb bij de meeste merries heb ik inderdaad Wolter ook wel overwogen. Maar dat sloot niet echt aan bij de filosofie Nee. zoals ik hem had. Nee. Dus bij deze Wolter wel bekeken inderdaad. Maar ik had hem op ik vind de match met ook qua fokwaarde vond ik hem gewoon wat minder passen. Precies. Ja. Ome dan weer wel. Ja, Ome wel. Ja, Ja, dat is halfbroer. een halfbroer hè, Ja. van Wolter. Dus Ja. wat dat betreft... Ja, het is een combi met de merrie die je ziet. Hè. Dus het is, bij een andere merrie past Wolter prima, Ja. Ja. bij wijze van. Ja, Ja. zeker. Hè, bij Romy zou die wel goed bij passen. Ja, zeker. Ja. Ik krijg van één iemand Ja, een vraag binnen. Even los, zeg maar, ook van de vakanties van deze 3 merries. Natuurlijk, het dragerschap wordt meegenomen. Maar in hoeverre houden jullie ook rekening met zaken zoals OCD of eventueel cornage? Wordt dat wel meegenomen in adviezen? Is dat iets waar jullie wel naar kijken? Nou ja, in basis is het natuurlijk zo dat de hengsten die goedgekeurd worden, die moeten voldoen aan het reglement. En het reglement, daar is wel, qua OCD, OC, ze moeten wel voldoen aan het reglement. die eisen. Aan die eisen. Dus daar mag je ervan uitgaan dat, natuurlijk bepaalde hengsten hebben wel wat bemerkingen. Ja. Maar dan mag je er wel van uitgaan dat het niet direct erfelijke gebreken zijn. Geen invloed. Nee. Dus Nee. daarom vind ik dat beleid is bekeken, is goed. Ja. En dus daar mag je wel van uitgaan dat de hengsten ook dermate geselecteerd zijn dat je daar niet te veel zorgen over hoeft te Precies. maken. Ja. Althans op gebied van OC, OCD. Ja. Nou ja, dwerg en water, daar hebben we het over gehad. Ja. Natuurlijk, dat neem je altijd mee. Ja, cornage, dat is natuurlijk dat is wel een hot topic op het moment. Ja. Als het bekend is, neem je het mee. Tuurlijk, uiteraard. Ja. Ja. Maar als het, Gezondheid moet altijd bovenaan staan. Dat, Ja, hè? kijk, cornage is, daar is ook een maatstaf voor Daarom, gekozen. En als ze daar niet aan voldoen, dan worden ze niet goedgekeurd. En het is wel grappig dat dat gevraagd wordt, want je ziet de hele Facebook-discussies van mensen die zeggen van, dat markeert dat aan. Ja. Maar die hengsten die goedgekeurd zijn, die zijn bijna nog net niet binnenste buiten Ja, gekeerd. en dat is zo. Maar daar is die zijn echt wel, die voldoen wel aan die maatstaf, zeg maar. Juist. Ja. En alle eisen die je kan stellen aan gezondheid, daar is daar natuurlijk uitgebreid naar gekeken. inderdaad. Ja, Dus die kan je met een gerust hart goed gebruiken op je... Ja, en laten we niet vergeten, dat wordt in de toekomst denk ik alleen maar. Dat heeft de aandacht. Iedereen, daar ligt heel veel focus op. Hè. Gezondheid, een stukje inteelt, problematiek, verwantschap. Ja. Nou, cornage is er eentje van op het moment. Maar zo lopen er heel veel dingetjes waar... gezondheid staat gewoon bovenaan. Ja. Ja, dat is in het fokdoel is dat ook goed omschreven en ook wat omgedraaid. Er zijn wat volgordes. Nou ja, dat zijn, ik denk ook goede ontwikkelingen. Ja. Een gezond paard is gewoon ontzettend belangrijk. Ik vind het ook mooi dat jullie daar in het advies ook mee rekening hebben gehouden en ook benoemd hebben, zeg maar. Ja. Dank jullie wel. We hebben het inderdaad niet in
een uur gered. Maar dat geeft niet, want het was hartstikke leuk. Oké. En het was best leuk om 3 van die hele verschillende merries met elkaar wat te vergelijken. Zeker. Dus ongelooflijk bedankt dat jullie dat wilden doen. Want ik weet dat er best een hoop voorbereidingen vast zat. Even door de computer en even dit en dat. Maar dat weet je wel. Dus ik wilde jullie bedanken met een collectors item wat we hier op de College Tour eigenlijk alle keren weggeven. Nou, dankjewel. Nou is het weer er niet helemaal meer na. Nou, Maar dan hebben jullie voor volgend jaar. Dankjewel. Ik draag Graag echt in juni draag ik bijna nog een muts. Oh, Dus echt? dat wordt echt ik ben echt een mutsendrager. Nou, dan is het helemaal goed terecht. Dank jullie wel, Ja. super. En ik ga afscheid nemen van iedereen thuis met de laatste sheet. Want onze college tour die nadert zijn einde. Volgende week hebben we de laatste van dit winterseizoen. En dat betekent dat we het Fokkerscafé gaan organiseren. En daarvoor zijn we welkom bij de kampioen van de hengstkeuring, bij Herre. Op stal bij familie De Boer, bij stal van de Kadijk. Dus daar zullen we volgende week uitzenden. En dan is Adriaan er ook weer bij. En dat mag ik wel even verklappen. Hij is vader geworden vorige week. Dus wilt hij onze cameraman nog een berichtje sturen. Vindt hij altijd leuk. Gefeliciteerd Adriaan. Hij zit nog een klein beetje met rode oogjes. Hij zit wel te lachen. Nou. Het is mooi geweest. Nou, maar volgende week zien we u graag allemaal weer terug. We hebben een echt leuk gezelschap aan tafel met Jenny Veenstra, Tjitse Bauma, Tjalling de Boer en Arie Hamoen. En we gaan het hebben over sport en fokkerij. En fokkerij en sport. Fokken we voor sport of sporten we voor fokkerij? In ieder geval genoeg onderwerpen om over te discussiëren met elkaar. En het vooral ook leuk te hebben. Dus graag tot volgende week. En nou, nog dank. Wij nemen een drankje, jongens. Ja. Hebben we verdiend na 1,5 uur babbelen. Dank jullie wel en tot de volgende keer. Tot ziens.